In dit filmpje geef ik uitleg over de grote periode van welvaart in de Nederlandse Republiek, die ook wel bekend staat als de Gouden Eeuw. Aan het einde van dit filmpje kan je het volgende. Je kan uitleggen wat de moedernegotie is en waarom dit de belangrijkste oorzaak is van de opbloeiende handel. Je kan uitleggen waarom Amsterdam het centrum van de handel werd in de 16e en 17e eeuw. Je kunt uitleggen hoe de VOC en de WIC onderdeel zijn van de wereldeconomie. Je kunt uitleggen wat de relatie is tussen slavenhandel en slaafarbeid op de plantages. En je kan beredeneren of er wel of geen sprake is van een Gouden Eeuw. De periodisering is 1588 tot 1672. Die jaren, die kleine 100 jaar, werd vaak gezien als de Gouden Eeuw van de Republiek. En we zitten in de vroegmoderne tijd, overwegend in de tijd van regenten en vorsten, die duurde van 1600 tot 1700. De moedernegotie. Vanaf 1588 is Nederland een republiek en het grootste gedeelte van die republiek wordt heel erg vaak belegerd door de Spanjaarden, want op dit moment zijn de Nederlanden, de republiek en Spanje nog steeds met elkaar in oorlog vanwege de Nederlandse opstand. Twee van die gewesten blijven eigenlijk redelijk veilig en dat zijn Holland en Zeeland. En die twee gewesten gaan dus ook heel erg groeien en worden dus ook zeer welvarend. Klein probleempje alleen voor die twee gewesten is dat die grond in Holland en Zeeland eigenlijk niet heel geschikt was voor de verbouwing van voedsel. En in die tijd was het toch de belangrijkste taak voor iedereen om in leven te blijven en om voldoende voedsel te hebben. Wat gaan ze daarom doen? Is eigenlijk handelen met andere gebieden. Ze gaan wat ze noemen de moedernegotie uitvoeren. En de moedernegotie is eigenlijk een handelsverdrag met het wat we noemen het OC-gebied. Wat wil dat eigenlijk zeggen? Die Nederlandse gewesten, Holland en Zeeland, die gaan dus niet zelf het graan verbouwen, maar ze gaan dus handelen met het graan in het OC-gebied. En dat graan was daar heel erg goedkoop. Ze maken er afspraken voor en voor genoeg graan binnen te halen zouden ze dan weer zoveel betalen, zeiden de Nederlanders. En dat verdrag noemen we de moedernegotie. Nou, één voordeel voor de Nederlandse boeren is dan dat zij zich eigenlijk bezig kunnen gaan houden met het verbouwen van handelsproducten. En dat zijn, moet je vooral denken aan producten als textiel, vlas, wat je gebruikt om touw te maken, maar ook melk, kaas en boter. Die boeren hoeven dus niet zozeer te verbouwen om in leven te blijven, want het graan halen ze uit het OC-gebied. Maar ze kunnen zich vooral richten op producten die het heel goed gaan doen in de handel op economisch gebied. Nou, op deze afbeelding zie je dat dus ook. Vanuit Amsterdam zie je de rode lijntjes lopen. Dat zijn allemaal handelsroutes die ze hadden. Dus, van Italië gingen ze handelen, in Griekenland gingen ze handelen, Constantinopel, maar ook hierboven in richting Rusland. Maar die hele dikke lijn die je hier ziet, dat is de moedernegotie. En hoe dikker die lijn is, hoe belangrijker, hoe intensiever die handel ook eigenlijk was. En het OC-gebied wat je hier ziet, daar werd dus heel goedkoop graan verbouwd, wat dus eigenlijk massaal naar de Republiek werd verbracht. En dat was zelfs zo erg dat die moedernegotie eigenlijk, ja, dat bleef altijd het meest belangrijke handelsverdrag. Ook al ging bijvoorbeeld de VOC en de WIC later ook heel veel geld binnenhalen. Nou, die steden in Holland en Zeeland die worden heel erg rijk door die handelsproducten. En vooral Amsterdam groeit echt als een beetje een economisch centrum van Europa en daarmee de wereld. En wat je in Amsterdam ziet gebeuren, is dat er heel erg veel pakhuizen worden gebouwd. En dan krijgen we wat we noemen de stapelmarkt. Nou, wat is de stapelmarkt? Dat is eigenlijk een idee van Nederlandse handelaren. Wat gaan ze doen? Stel bijvoorbeeld, je hebt de prijs van een stoel ligt op 10 goudstukken. Van een tafel ligt die op 5 goudstukken, dan gaan die Nederlanders dus heel erg veel tafels kopen en die gaan ze allemaal opslaan. Die gaan ze opstapelen in pakhuizen. En zodra dan die prijs van de tafels weer stijgt, dan gaan ze dus die tafels verkopen. Als ze die prijs van de stoelen zakt, gaan ze die stoelen weer opkopen. Dus wat doen ze eigenlijk, de Nederlandse handelaars zijn continu bezig om ervoor te zorgen dat zij zo goedkoop mogelijk de producten binnenhalen en ze pas verkopen als de prijs weer goed is. Nou, wat is nog een bijkomend voordeel voor Amsterdam, is dat in 1585 Antwerpen valt. Antwerpen wordt geplunderd door de Spanjaarden, ook wel de Spaanse Fury genoemd, en heel veel handelaren vluchten dan naar Amsterdam toe. En ze nemen hun handelsnetwerk ook mee. En daardoor zie je dat Amsterdam ook weer echt zo'n extra groei krijgt in de handel. Het wordt nog beter en er komt nog meer handel richting Amsterdam. En de Republiek profiteert daar nog veel sterker van. En ook zien we in Amsterdam dat eigenlijk alles erop in wordt gericht om het handelen heel makkelijk te maken. Zo komt er de wisselmarkt, dat je eigenlijk met munten uit heel Europa kunt omwisselen naar Nederlandse munten, zodat je daarmee kan handelen.
En bijvoorbeeld ook de beurs, waarbij het bijvoorbeeld mogelijk was om stukjes van een bedrijf te kopen en dus ook weer de handel weer makkelijker te maken, waardoor meer mensen ook rijker zouden kunnen worden. Nou, en in heel Europa komen die handelaren naar Nederland toe, naar de Republiek, en ze handelen daar dus op voorwaarden van de Republiek. Dus de Republiek bepaalt eigenlijk het handelsbeleid van Europa en daarmee ook voor een belangrijk deel van de wereld. Nou, dan specifiek de VOC. De VOC is eigenlijk ontstaan vanaf de eerste tocht vanuit Indië naar Nederland. En die gebeurde in 1597 en die was erg succesvol. De Nederlanders waren in India aangekomen en in de Oost, zoals we Indië of Azië ook wel noemen, was dus heel erg veel rijkdom te halen. Nou, hoe gingen Nederlanders aan de gang? Dat deden ze vooral op deze manier. Wat je op deze print ook ziet, is eigenlijk de Nederlandse schepen die komen in Bantam aan. En je ziet hier, die schepen zijn groot en machtig, die hebben kanonnen. En de plaatselijke bevolking zit met roeibootjes, met speren en pijl en boog. Staan ze daar tegenover? Nou ja, goed. Je kan je natuurlijk voorstellen dat dat niet heel eerlijk is. Nou, waarom zijn de Nederlanders zo bloeddorstig? Omdat zij dus ervoor willen zorgen dat die mensen van in dit geval Bantam alleen maar handelen met de Nederlanders. En dus niet met andere landen of andere gebieden. Nou, doordat die eerste reis zo succesvol is, komt er al heel snel veel meer van die reizen naar India te organiseren, naar de Oost. En wat zien we dan gebeuren? Dat eigenlijk heel veel van die handelaren met elkaar gaan concurreren. En er is zelfs ook het probleem dat ze op een gegeven moment elkaar ook echt gaan proberen te saboteren en dat zorgt ook best wel veel problemen. Daarnaast was zo'n reis naar Indië ook best wel risicovol. Je moest een schip betalen, dat kostte heel erg veel geld. En als dan het schip onderweg zou vergaan, was je in één keer al je geld kwijt. En dat was dus best wel een probleem. Nou, de Nederlanders bedenken eigenlijk om dat dan vervolgens allemaal samen te brengen. Al die handelscompagnieën, al die handelaren werken voortaan onder de vlag van de VOC. De Verenigde Oost-Indische Compagnie. En die wordt in 1602 opgericht. Nou, wat gaan ze daarbij eigenlijk doen, is eigenlijk de verantwoordelijkheden spreiden. En dus niet iedereen moet één schip kopen, maar samen betalen allemaal een stukje aan het schip om het te laten varen. En wordt het nadeel en het risico dus een beetje verspreid. En die VOC is eigenlijk de eerste multinational. En die hebben ook heel erg veel bevoegdheden. Zo mocht de VOC geld ontvangen vanuit aandelen en vanuit de handel. Maar zij mocht bijvoorbeeld ook zelf soldaten in dienst nemen en bijvoorbeeld ook verdragen sluiten met vorsten in Azië. Ook mochten ze zelf oorlog voeren en die gebieden die ze veroverden mochten ze ook zelf besturen. Nou, en dat is best wel uniek. Je moet je een beetje voorstellen van een heel groot bedrijf, zeg bijvoorbeeld Apple, soldaten in dienst zou nemen om vervolgens ervoor te zorgen dat de nieuwste iPhones zo goedkoop mogelijk worden gemaakt. Dat is eigenlijk wat de VOC in zekere zin ook doet. En wat die VOC dan ook heeft, is eigenlijk dat zij het monopolie op de handel in Azië krijgen. Zij zijn eigenlijk de enige, of proberen ze in principe de enige te zijn, die met Azië handelen. En dat iedereen dus ook, als ze Azië willen hebben, dat ze handelen via de Republiek. Nou, dat zie je op dit kaartje dat ook voorbij komen, het gebied van de VOC eigenlijk. Al die rode puntjes die je ziet, dat zijn allemaal handelsposten, ook al factorijen genoemd, van de VOC. Vanaf daar handelen ze met inlandse vorsten. Maar een aantal gebieden veroverden ze ook, bijvoorbeeld Indonesië, maar ook Zuid-Afrika. Daar gingen ze op weer aan de gang en daar gingen ze ook proberen om bijvoorbeeld echt steden te bouwen en dat soort zaken. Nou, naast de VOC hebben we ook de WIC, want ook de handel met Amerika was wel iets wat de Republiek zich graag mee bezig wil houden. En de WIC, de West-Indische Compagnie, werd dan ook in 1621 opgericht. En eigenlijk is dat een beetje een kopie van de VOC. De WIC was minder succesvol dan de VOC, maar wat de WIC wel deed, was ook bezig zijn met het plunderen van Spaanse schatschepen. Want onthoud wel, Nederland was nog steeds in oorlog met Spanje op dit moment. En dat plunderen van die Spaanse schatschepen noemen we de kaapvaart. En dat is eigenlijk gewoon een vorm van piraterij. Wat de WIC ook deed, was meedoen aan de driehoekshandel. En dat is wat je hier rechts op de afbeelding ook ziet. Je ziet hier dus vanuit Europa worden nijverheidsproducten geplaatst naar Afrika. Die worden daar verhandeld voor slaven die weer mee worden genomen naar Amerika. Waar die slaven op de plantage moeten werken en ook voor bezig zijn met plantageproducten. Denk aan koffie, thee, tabak. En die werden vervolgens vanuit daar dan weer verplaatst naar Europa. Waar die verhandeld werden voor die nijverheidsproducten. En zo krijg je dus een driehoek tussen Europa, Afrika en Amerika van handel. Je kunt je natuurlijk afvragen, is die Gouden Eeuw echt zo goud? En een van die figuren die eigenlijk wel een beetje
probleem is eigenlijk, is Jan Pieterszoon Coen. Nou, Jan Pieterszoon Coen, zijn standbeeld zie je daar rechts op de afbeelding staan, dat was de vierde gouverneur-generaal van de VOC. En door onder andere Coen wist die VOC dat monopolie ook eigenlijk te handhaven. En daardoor werd Nederland ook heel erg rijk. Maar die Coen was niet zo'n hele aardige figuur. Want wat hij op een gegeven moment bijvoorbeeld deed, Java, een van de grootste eilanden van Indonesië, dan was op een gegeven moment een vorst die zich niet wilde houden aan afspraken met Nederland. Nou, Coen accepteerde dat niet en hij liet vervolgens de hoofdstad Jakarta, liet hij pratbanden en daar bouwde hij dan vervolgens een eigen stad op die hij Batavia noemde. Wat hij ook deed was de eilandengroep Molukken, die was in 1605 veroverd door hem en die bevolking die weigerde eigenlijk te luisteren. Ze wilden nog steeds een beetje onafhankelijk zijn, handelen met wie ze wilden en Coen zei nee, dat gaan we niet doen. Nou, de bevolking wilde toch wel en als straf liet Coen dan vervolgens 14.000 van de 15.000 eilandbewoners afslachten. Nou, dat zijn wel echt aantallen, daar kun je eigenlijk niet tegenop en hoeveel rijk je er ook van krijgt, dat laat echt wel zien dat die Gouden Eeuw een hele grote schaduwkant heeft. Naast dat uitmoorden van bijvoorbeeld mensen op de Molukken, zie je ook dat de WIC zich ook bezighoudt met slavenhandel. En bij slavenhandel is eigenlijk ook een vrij gruwelijke gebeurtenis. Wat was het idee van de slavenhandel? Eigenlijk dat de slavenschepen met zoveel mogelijk mensen van Afrika naar Amerika vertrokken. En die mensen werden echt zo krap als maar kan ingepropt als het ware. Op die schepen was er ook nauwelijks ruimte en voor de meeste van die mensen zaten ze vaak enkele maanden in het donker. 2 tot 3 maanden terwijl je met een zeilboot vanuit Afrika naar Amerika vaart. En ja, je lag vaak op je rug als je geluk had, maar ook zei dat je moest zitten op bepaalde houding. Zware keten aan je pols. En dat was dus echt allerminst een pretje. Die slaven kregen ook erg slecht te eten ook vaak. En ook bijvoorbeeld behoeftes doen, poepen en plassen. Dat moesten ze gewoon in emmers doen. Dus zat ook echt verschrikkelijk gestonken hebben ook. En als ziektes uitbraken, ja, dan had je gewoon hopen maar dat je het zo goed zou overleven. En wat echt wel een probleem is ook wel in die slavenhandel, is ook wel dat het idee ontstond dat slaven waren een product. Net zoals kruidnagel en tabak en dat soort dingen. Nou, als je dan 80% van je slaven het overleefde op een reis, had je een goede reis gehad. Maar het gebeurde ook heel vaak dat een slavenschip bijna iedereen gestorven was voordat het in Amerika aankwam. Ja, pech, dan ga je maar weer nieuwe halen. Die slaven werden ook echt wel verschrikkelijk slecht behandeld. En daar heeft Nederland ook echt wel een aandeel in gehad.